O kerstnacht, schoner dan de dagen. Hoe kan Herodes het licht verdragen dat in uw duisternissen blinkt en wordt gevierd en aangebeden? Zijn hoogmoed luistert naar geen reden hoe schelde in zijn oren klinkt. Hij poogt de onnozelen te vernielen door het moorden van onnozele zielen en wekt een stad en landgeschrei in Bethlehem en op den akker en maakt een geest van Rachel wakker die waren gaat door beemd en wei. Dan naar het westen, dan naar het oosten. Wie zal die droeve moeder troosten nu zij haar lieve kinders derft, nu zij die ziet in bloed versmoren aleer ze nauwelijks zijn geboren en zoveel zwaarden rood geverfd. Zij ziet de melk op de tippen van die bestorven en bleke lippen, gerukt nog vers van moeders borst. Zij ziet de tere traantjes hangen als dauw aan druppels op de wangen. Zij ziet ze vuil van bloed bemorst. De wenkbrauw dekt nu met zijn boogjes geloken en geen lachende oogjes, die straalden tot in het moeders hert als starren, die met haar gewemel het aanschijn schiepen tot een hemel, eer het met een mist betrokken werd. Wie kan de ellende en het jammeren noemen en tellen zoveel jonge bloemen die doen verwelkten, eer ze nog haar frisse bladeren ontloken en lieflijk voor ieder roken en 's morgens dronken het eerste zog. Zo velt de zijn de korenaren, zo schudt een bui de groene blaren wanneer het stormt in het wilde woud. Wat kan de blinde staatszucht brouwen wanneer ze raast uit misvertrouwen, wat luidt zo schendig dat haar rouwt? Bedrukte Rachel, schort dit waren, uw kinders sterven martelaren en eerstelingen van het zaad dat uit uw bloed begint te groeien en heerlijk tot Gods eer zal bloeien en door geen wreedheid en vergaat.